Cambuur wil graag agressief beginnen onder de wedstrijd en voort de baas wijzen voor MVV. Maar dat slaagt het net, want de beste kansen in de eerste helft binnen van de thuisploeg. Dit is een schot van Tom van Hiefte. Cambuur speelt met Dennis van der Rey centraal achterin, omdat een protte verdedigers blessure binnen. Dat is Wen en daardoor kan MVV gevaarlijk worden. Nou met Tosin Dosunmu, maar hij krijgt naast. Je wordt er maar weer neergegooid, hè? Het is een positie waar je bepaald niet vaak staat. Nee, af en toe op de training. Maar ja, het is toch lastig als je de ene keer links, dan weer rechts en dan een keer het centrum wordt gezet. Maar zoals ik al eerder in interviews heb gezegd, ik weet een beetje mijn rol. En dat ze op dit moment weer voor andere mensen kiezen. En ik moet maar klaarstaan als ze me nodig hebben. En ik hoop dat ik vandaag een voldoende heb gespeeld voor hen. Ja, en je lijkt dat moeiteloos in te vullen, die rol. Terwijl het mij toch heel moeilijk lijkt. Zeker wel moeilijk. Ik had het graag anders gezien. Ik had graag elke wedstrijd in de basis gestaan. Maar als ze het niet kiezen, dan moet ik maar voor zorgen dat op het moment dat ik erin sta, dat ik het goed doe, zeg maar. Toch kan ik van der Rey net voorkomen dat MVV weer gevaarlijk wordt. Geweldig schot Tom Damen, maar onderkant Lotte. En dus een protocol ook van Cambuur. En wat kunnen de Ljouters dit dan zien stellen? Nou, net een soort. Al is dit wel een goede onval. Maar Reza, maar Beekmans, die vindt bij de tweede peel. Bob Schepers, die helpt dan uit, maar Jochs. Maar dat is net zijn beste voet. Meer is het net wat Cambuur Sjenlit en de ploeg komt ek voor het skoft nog een keer goed voort. Verdellen maar de bal bij de tweede peel en dan Jonas Olsson heel wel vrij. Het is een wonder dat het 0-0 bloedt in de eerste helft. Ja, hij moet hem binnenkoppen. Hij kopt hem, gelukkig voor ons kopt hij hem over. Ja, dan ga je de rust in. En dat hebben we in de rust ook gezegd dat je wat agressiever moet beginnen. Maar dat slaagt het eerst nog net, want ek in de tweede helft de eerste kans voor MVV. Weer Jonas Olsson, maar hij rekt de bal net lekker. En van dat moment al neemt Cambuur het heft in handen. En voorzichtig komen dan eigenlijk de eerste echte goede mogelijkheden voor de Ljouters. Dit is Bob Schepers, loopt goed naar binnen en dan een mooi schot, maar het gaat correct voor ons. Maar Cambuur voetballt bij Vlagen knap in de tweede helft. Mooi 1-2 tussen Reza en Paul Beekmans. En nog eens een 1-2 tussen Reza en De Vries. En uiteindelijk komt de bal voor De Vries en dan is het 1-0 voor Cambuur. Prachtige onval van de Ljouters. En Mark De Vries, hij is er wies mooi. Wichtige goal van Cambuur. Het is dus een mooie combinatie. En voor De Vries is het een makje om binnen te tikken. En amper 4 minuten later maakt Bob Schepers er samen van terug in en de 2-0 matje. Nick Kuipers van MVV rekt de bal nog even aan. Maar het is 2-0 en de buiten liep het binnen. De tweede helft rolt die bal dan wat beter. En ja, als je ziet hoe we bij tijd en wijle spelen en wat voor fantastische goals we maken, ja, dan kun je natuurlijk alleen maar heel tevreden zijn. Toch wordt het nog even spannend als MVV een penalty krijgt. Dat Badjier de bal het strafgebied in en dan zoekt Dennis van der Rey hensmatje. Het wordt nog even, Van der Rey wil teruggaan, maar dan toch het fluitje van skisjochter Wiedemeijer. Strafschop voor MVV. In eerste instantie dacht ik dat hij door zou laten gaan, maar toen zag ik de grens naar de achterlijn lopen en toen zag ik dat hij een penalty gaf. Ja, maar dat zag er eigenlijk heel onschuldig uit, want ja, je kunt je arm er ook moeilijk afhakken. Je stak je arm niet uit volgens mij. Nee, die zat gewoon langs mijn lichaam en hij kwam wel degelijk tegen mijn arm aan. Maar ja, wat je zegt, ik kan er volgens mij weinig aan doen op zo'n moment. En, maar ja, hij gaf penalty, niks aan te doen. De strafschop wordt naam terug Tom Damen, die stuurt Mul de verkeerde kant op en dan is het 2-1. En vervolgens krijgt de thuisploeg een goede kans op 2-2. Van Hiefte kan vrij inzitten, maar een prima redding van David Mul. En 10 minuten voor tijd valt dan de beslissing. En hoe? Het is Ozan Turk die het prachtig uithelt. En dan is het 3-1. En dan binnen de 3 punten echt binnen voor Cambuur. Prachtig doelpunt van Ozan Turk. En zaterdag de Ljouters volop mooi in de strijd om het 5e plak. We hebben nog 1 competitiewedstrijd te gaan, weer een mooi affiche tegen Zwolle. Dus daar gaan we ook weer volle bak voor de winst spelen. En dan na die wedstrijd zien we wel wat onze eerstvolgende tegenstander is.